er wel al sprake van de uitbouw van de kerk, hè? Ja. En wie lang is dat nou klaar? Dat is nog een kloor. Even kijken. Dan is er een kloor. Ja, of 2. Ja, of twee. En is het een succes geworden? Ze wel, hè? Ja, heel goed zelfs. Dat is alleen ja, niet met corona. Dat is, Ja, dat is- natuurlijk. Knoerten. Ja. Ja. Ja, toch? Ja. Ik heb er nog veel andere woorden op loslaten, maar ja, we zien het net als anderen, hè? Ja. Ja. Dus dat zullen we niet zijn. Maar maak je er ook gebruik van? Ja, schön dat kine. Kine? Ja. Iedere week? Ja. Vast een dag? Wat lief? Vast een dag? Donderdag is meestal maar. Oké. Leuke prijzen? Ja, klein prijsjes. Maar dat is dat ze dat ziet je dan kiezen. Ik ben chronisch ziek en dat is voor dat ze het zo doen had. Oké. Ja. Wat scheelt eraan, als ik vroeg nu? Niervader. Ja. Zeker. Kent u die Zeker. mevrouw? Oh ja. Ja, Oh ja. goeiedag. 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 En, hoe lang heb je er al last van? In 5 jaar. En wie begint zoiets? Een moe. Schrieperig gevoel. Geen conditie. En dan gaan ze bloot breken. En dan vindt de nierwaarde nog maar 12%. En nou nog 4%. 4. Ja. Dus dan dialyse? Ja, iedere dag, iedere nacht. S'nachts 9 uur. Toes. En heb je dat vanaf het begin af aan toes kunnen doen? Nee, hier is een ziekenhuis 3 keer per jaar. Dus aan de Ja. machine. En nu had ik een kleine machine. Dan doe ik het via buikspoelen. Dan werd mijn lichaam gespoeld. Kind gewal dan fatsoenlijk slopen? Jo, Ja. langzaam. Het op de sloeg leek ze hier te piepen. Ja. Ja, Ja. langzaam. Wensen op de sloeg liest, dan gaat er piepen. Ja. Ja, dat is een sloeg. Ja, Maar ja. die moest daar 3 en ik kon op liggen, dan gaat een alarm aan. Ja, maar gewoon wie je dat zei, dat is de kerkraads Ja, in zijn mooiste vorm, hè? Als op de sloeg liest, dan gaat er piepen. ja. Ja. Hey, en dat was voor ook denk ik een enorme sprong vooruit, of niet? Ja, Dat je dat nou voor Ik doe toes... nu vrijheid, ik kan overdag wat ik doe wat ik was. Ja, daar ben ik heel gelukkig mee. En wie lang heb je dat apparaat nou? 2,5 jaar. 2,5 jaar. Betekent dat ook dat je klachten vrij ziet? Nee, ik ben er wel mee. Maar mijn conditie is nu wel veel beter. Ik kan meer de toes doen. Ja. En ik kan uit zo'n winkel, kinderen. Ja, want in het begin kom ik dan niet van de bank af. Oh. Ja. Kijk. Dus voor mij is er een gigantische vooruitgang. Ja, want volgens mij hebben ze ook van die dialyseapparaatjes, die kan ze meenemen, hè? En zo, ja. Zul je dat geen alternatief zien? Ik denk het net, ik ga net al leveren s'nachts. Dan slof ik en dan merk ik nu. Ja. Dat is toch ideaal? Ja. Kijk, dat is een uitkomst. Heren, wat ziet gij van elkaar? Vreugd. Vreugd. Een vreugd van mij. Ja. Gewoon vergeten. Goed, anderhalve meter maar. Ja. Hé, maar wie woont hij? Ik gewoon niet. Gij woont hij. Ja. Maar wat heb jij tot nu toe gehad? En wie had het nou? Het Westhoes. Het was ook, ja. Wat heb je er tot nu toe aan gehad? Toneelvereniging, hè. Toneelstukken kijken gewoon. En, ja. Ja, van alles eigenlijk. Ja, dus echt een... Ook carnaval is ook wel geweest, dus tenminste. Ja, Maatregel. ja, en maatregel, ja. En waar kent jij elkaar van? Schoolkameraden. School. Nee. Ja, Ja, ja. Echt hoor? 30 jaar geleden. Ja. En ook allebei de school afgemaakt? Ja, zeker. Dat Tuurlijk. zie ik kwaad. Tuurlijk. Oeh. Jo. En wat voor school was het? Maar voor Blijerheide. Ja. Jongenspensionaat waren dat toen. Toen, ja, Ja. jongenspensionaat. Vertel me even, want dat heb ik nooit van dichtbij meegemaakt. Ja, we horen niet intern, hè? Oh. Nee, we horen niet intern. Oh, dus die had ze ook, die intern worden, die Ja, bleef ja. niet slopen. LTS. Nou, daarna de LTS ben ik En geweest, dan ben ja. ik naar... Waar ben ik vandaan hier? Is Mio. Mio, Heerlijk. ja. Ja.
En wat is een pensionaat dan eigenlijk? Er komen jongens die van, dan maar even van Utrecht of zo, die komen intern. Die zitten de ganse week binnen. Huh. En die slopen daar en die eten daar. En waarom komen En die die van... komen het vrijdag naar huis. En dan komen het zondags weer naar school. En waarom komen die van Utrecht heen naartoe? Naar Blijerij? Ja. Ja, dat weet ik wel niet. Wordt dat zo'n Het is goede opleiding eigenlijk, of... Ik denk dat dat Het met de ooit leuke opleiding school. te maken had. Ja. Ja. Oh, een leuke school, ja. Ook leuk. Ja. Zo. Ja, wat wordt er leuk aan? Ja, je wil. Dit ziet wat ze doen. Van alles metgemaakt wordt. Ja, ja. Ja, en daar lachen ze met z'n tweeën mee, alsof ze nog god weet wat voor kattenkwoord hebben uitgespookt. Ja, tuurlijk. Dat moet, Dat wordt toen ja. nog. Toen we al in die ziet hoor. Dat wordt toen nog. Is er ook wel eens een reunie geweest nog? Nee. Nog niet. Nee. Daar zijn we gewoon eens een keer mee bezig geweest, maar ja. Nee, nog niet. Nee. Nou Ja. ja, Bij deze. nee, ja maar misschien voor volgend jaar dan. Heb je Ja. wel tijd genoeg om het te organiseren? Eigenlijk wel, ja. Eigenlijk wel, ja. Goed bij het Westhoes, hè. Ja, Bijvoorbeeld. wat, ik kom ook goed deze buurt. Ja, ja. Nee, ik woon op Pliai. Ja, woon op Oh. Ik ga even mijn auto gehaald van de garage. Ja. Ja. En wie dukt zuid elkaar nog? De Ducks. Bijna wel elke dag nu, ja. Ja, ik ben nu serieus? even Ik ben nu thuis, toevallig, in op de een dag vrij. ziekenhuis even. Weet je met u daar? Ja, heerlijk. Kent u toch wel? Ja, Zeker wel voor, hoor. Ja. de frit, joh. Ja, of frek joh. Frek joh. Ja. Oh, dan begint het aan alle kanten begint het te leven. Ja, mevrouw is Hoppakee. gewoon net. Oh, zich net verzorgd. Ja. Maar je zegt verrek ja, want je heb hem dan al lang niet meer gezien. Nee, ja, vanaf dat ik Ja, ik toen kan- stond dialyseren, hoef ik niet meer naar het ziekenhuis. Hè. Maar gewoon 3 keer per week kwam er taxi mee gewoon. Ja. En nu Ik heb hoef ik me dat niet meer. vroeger gevaren met ziekenhuis. Ik werk bij het ziekenhuis voor. Nou, Zorg voor gewoon. Ik ken mevrouw. Die stingen allemaal bekend zijn van. Die kon goed in dit inbrengen. en dan bracht hij ook naar het ziekenhuis toe. Ja, kom maar open te mijn huis. En Om dan 6:30, hier 7:15. Maar wist je toen dat een buurman was van, Nee. of dat de vriend van de buurman was? Nee. Ook toevallig wel. Leuk hè? Ja, Verrek ja zit. Ja. Ja, jongen. Ja. Maar van Beveldheem. Ja? hoe laat ik het allemaal goed doen? Die nog best wel wat. Zeg maar voor dat ze nog goed Gelukkig. is. Ja, Dan moet ze depressief doen. Hè. dat denk ik. Maar goed. Hey, wat ziet je nou het pensionaat gaan doen? Wat zit je nou MEAO? Nee? MEAO hoor. Ja, MEAO. Middelbaar economisch administratief onderwijs. Doe was het dat. onderwijs, ja. En toen ben ik, ja, wat ben ik toen? Met de verkoop ingegaan. Eerst toen de verkoop, ja. Ik ben naar verkoop ingegaan. Bij Maar de buurt, uiteindelijk in het ziekenvervoer terechtgekomen. ja, via. Maar dat is niet echt iets wat aansluit bij een MEAO-opleiding. En had, En tot tussendoor, ik had niet nog een zaak gehad, een café. oh, En daar ben ik nu al voor dat ik dat niet meer aan. Nee, nog niet meer. Dus nee, ben ik voor dat ik dat niet meer aan. Boah, vreselijk. Ja. er wordt geen natuurlijke stamgast, of niet? Nee, dat kan ik wel niet. We hadden dus via Facebook aan voor ze. Eigenlijk Heel wel, schreef heb ik eigenlijk Oh, wacht eens wel, even. Je ziet goed kamerui, Ja. maar toen je het café had, toen had je kan geen niet. contact. Nou, ik kom daar eigenlijk, ik ben er wel een keer geweest en daar zo eigenlijk graag erin. En, maar had me eigenlijk niets gezien eigenlijk, zo overzien. Want we hebben eens een keer een communie gehad. En ja, dat hebben we eigenlijk gar niet gezien. En, Ga je maar niet. eigenlijk gaan ze overheen gekeken. Ik had het hier bezig En toen, geweest. ja, doen ze vooral Ja. bij elkaar. Dus, En dat ging dan via Facebook. ja. Dat zei hij, schreef ik aan. Ja. Ik denk voor Ik recht zag dat niet ken ik. schreef me zo. Ik denk, verrek joh. Ja, grappig is dat. Ja, hè? Ja. Want ik heb dat ook al, Ja. meegemaakt een aantal keren dat ze mensen uit die verre verleden, Ja. dat ze door via social media, Facebook En dat weer is, mee in contact komen. 30 jaar geleden. Ja. Ja, misschien nog meer, hoor. En wie lang ziet je elkaar nou weer regelmatig? Maar niet. Hoe lang ziet je elkaar nou weer regelmatig? Noen, toch wel. Half jaar, zo je het wel. Een Ja. klein half jaar. noen. Klein half jaar. Hé, wat heb je met de hand gedaan? Nou, ik ben ik had een ontsteking in de hand en eigenlijk in de triggervinger.
dat blijft constant hangen. En dan wordt dat gans gangen ontstoken. En dan ben ik vorige week gewoon, toen ben ik daar geopereerd geworden. Wie lapt ze zoiets op? Ook door ik het werk, hè. En Bij glaszetter. Pardon? Slijtage. Glaszetter. Slijtage. Slijtage. Oh. Nou joh, als je al 35 jaar bezig bent, dan, Ja. dan komen die gebreken allemaal. Ja. Ja. Je ziet eigenlijk een beetje de Arjen Robben van Spek Hey, de man van glas. Ja, Ja, toch? Ja, overal hè. Overal hè. Ja. Ja. En wat is de prognose? Kunt je weer aan het werk straks? Nou, ik mag er in de mond niks meer doen. Niks stellen. Rustig, ja, nu begin ik langzaam te oefenen. Het Ja. gaat goed. Ja, maar Ja, dan ik heb de moet wielhelft. ik de kracht terugkrijgen. Ja, niet schrikken. Niet schrikken. Dat is hem die vrouw. Is al. Dat is hem die vrouw. Ja. Dat is zo. Nog altijd. Ik heb voorlopig ook geen verandering in. Nee. Ja. Is alle onderweg. Oké. Nou ja, en want je wordt het net hè, boven met de rolhoeken. Ja. Want we zien hier ooit geweest en dat is langer geleden als dat ik doe. En toen waren ze hier bij de speeltuin bezig. Ja. En toen hebben ze verteld over de plannen die ze met de kerk hadden. En we zeiden net tegen elkaar in de auto, het is wel verrekkers mooi geworden. Ja. Ja, Dat klopt. is ook Ik zo. ben nog net beneden. En zit je ook van het kiezen? Nee. Nee? Nee, daar had het te druk voor. Dan zit je Daniela zeker. Nee, ik ben het Mirjam. Oh, dat zijn de kinderen. Dat zijn de kinderen, maar die Oh, wonen je in zit met z'n Martoes. tweeën van Essers. Ja, Van Essers zit je met z'n tweeën. familie Essels Bisschops. Ja. Nee, de kinderen wonen in Martoes. Die zijn allebei uitgevlogen. Ja. Hele geruststelling. Wat blieft? Hele geruststelling. Ja, ja. Ja toch? Ja, tuurlijk. Dus ze zitten allebei goed, dus Als ze maar goed terecht zijn gekomen hè. toch, dat is het belangrijkste. Dat is wel.